Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat minister Silvania de situatie bij de Belastingdienst onacceptabel vindt. Dat schrijft hij in een brief aan de directeur van de Belastingdienst, Alfonso Trona. De Extra schrijft er vandaag over. Volgens Silvania zijn er veel zaken die Trona niet goed heeft gedaan. En het gaat vooral over de rol van de directeur in het oplopen van de belastingachterstanden. In de Tweede Kamer werden hierover onlangs nog vragen gesteld. Dat gebeurde door Aukje de Vries van de VVD. Die was bezorgd over de stijging van de achterstanden. Die bedroeg in 2023 in januari 2,6 miljard gulden en in juni 2024 3,3 miljard. In een brief aan Trona eist Silvania dat hij uiterlijk 13 december met een verbeterplan komt om de belastinginning te hervormen en de achterstanden terug te dringen. De minister noemt de huidige situatie onacceptabel. De minister moet naar vergunningen kijken. Dat gaat over de zaak die de VPCO, de Vereniging Protestant Christelijk Onderwijs, al lange tijd geleden heeft aangespannen tegen de overheid. Volgens hen is er geen sprake van een eerlijke verdeling van de vergoedingen voor de scholen. VPCO heeft bijna 4000 leerlingen, 6 scholen op 7 verschillende locaties. En de inkomsten die ze krijgen zijn niet correct. Ook moest er in het verleden worden terugbetaald. Nu heeft de Hoge Raad bepaald dat de minister opnieuw naar de vergoedingen moet kijken. En dat is volgens de directie van de VPCO een goede uitslag. Ze zijn blij daarmee en ze geven aan dat daarmee het recht, de stabiliteit en de transparantie in het onderwijs terugkeert. Wet na 4 jaar van tafel. In 2020 zaten we midden in de coronacrisis en toen werd er een wet aangenomen die bepaalde dat ambtenaren op hun arbeidsvoorwaarden 12,5% moesten inleveren. De coronacrisis is achter de rug. De vakbonden hebben gestreden voor het wegvegen van deze wet en dat is gisteren ook daadwerkelijk gebeurd. Volgens de vakbonden was het een lange strijd die uiteindelijk heeft geleid tot het weghalen van deze wet. Volgens onderwijsvakbond Doen moet er nog veel gedaan worden in het onderwijs om de opgelopen schade door deze actie, door deze korting, weer recht te krijgen. Maar daarover zijn ze in overleg met de overheid. Grote hoeveelheid cruise-toeristen. Het was druk in Punta Norte Banda gisteren en er waren een paar mooie cruiseschepen te zien. In totaal 4 cruiseschepen voor meer dan 9100, dus 9100 toeristen die naar Curaçao kwamen. En natuurlijk ook heel veel mensen die werkzaam zijn op deze schepen, waarvan sommigen ook eventjes eruit mogen gaan. Dus het was heel druk en het belooft in december sowieso druk te worden. Op 4 december worden 3 cruiseschepen tegelijk verwacht. Op 7 december 4 en op 11 en 12 weer 3. Maar sowieso bijna de hele maand december zullen er meerdere cruiseschepen, soms 2 per dag, aanmeren op Curaçao. Er zijn verschillende garages gecontroleerd. Dat was een actie die plaatsvond in samenwerking tussen de politie, het ministerie van VVRP, het ministerie van Gezondheid, het ministerie van Economische Ontwikkeling, WAP en het ministerie van Sociale Ontwikkeling. Een hele reeks mensen die controleerden verschillende garages op Curaçao. En daarbij werden verschillende zaken aangetroffen die niet in orde zijn. Er werd onder meer bij de Welensalieweg gecontroleerd. En de fouten die opgemerkt waren gingen onder meer over het gebruik van elektriciteit dat illegaal werd gebruikt. En ook is meteen Aqualectra op de hoogte gebracht. En er zijn veel klachten over de wijze waarop die garages de auto's parkeren waar ze aan moeten werken of nog aan willen werken, maar die daarmee zorgen voor overlast in de wijk. Controles door Aqualectra waren er ook, dus er was heel veel gecontroleerd werd er gisteren. En dat gebeurde onder meer in de omgeving van de Rooseveltweg, de Cubaweg en Buena Vista. Samen met de politie is gecontroleerd over het gebruik van meters, elektriciteit en water. Maar de controles zijn uitgevoerd, maar leverden weinig op. Dus dat is eigenlijk dan ook wel weer goed nieuws. Maar er werd gecontroleerd in verschillende uitgaansgelegenheden in die buurt.
En dan nog de kerstverlichting in Poenda. Die is gisteren aangestoken tijdens Poenda Vibes. Nou, dat ziet er weer mooi uit. Je kunt niet anders zeggen. Ik kan iedereen aanraden om 's avonds even een kijkje te nemen in de binnenstad. De verlichting voor Otrobanda moet ook nog gepresenteerd worden. Dus dat ziet er weer goed uit. We gaan even over naar de break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen even op Curaçao, want de tarieven voor en water en elektriciteit en benzine en diesel gaan naar beneden. De een wat meer dan de ander. De prijs voor gewone benzine gaat zo'n 2 cent naar beneden, voor diesel iets meer dan 5 cent. Maar ook de tarieven van water en stroom gaan weer naar beneden. Dus dat is goed nieuws dat gisteren bekend werd gemaakt door de Regulatory Authority of Curaçao. En we hadden het net al over de kerstverlichting op Curaçao en we hadden het eerder deze week over de boodschap van het Openbaar Lichaam Bonaire aan de bewoners van Bonaire om verstandig om te gaan met de kerstverlichting, want dat kost geld. Nou, veel mensen op Bonaire hebben toch weer gekozen voor een mooie kerstverlichting. U ziet het hier op de foto's van Bonaire.nu. Ondanks de oproep om er verstandig mee om te gaan. En je kunt er natuurlijk verstandig mee omgaan en toch kerstverlichting hebben. Ziet Bonaire er ook weer uit als in kerstsferen. Leuke foto's van Bonaire.nu. En dan gaan we naar Venezuela, want daar is een zeer ernstig rapport van Amnesty International verschenen over de situatie in Venezuela. Uit het onderzoek door de mensenrechtenorganisatie blijkt dat tenminste 6 kinderen in Venezuela willekeurig in detentie zijn gezet, werden gemarteld en mishandeld en geen eerlijke rechtszaak kregen. Het gebeurde allemaal in de periode na de laatste presidentsverkiezingen. Er werd hard ingegrepen tegen demonstraties en kritische stemmen. Ook werden kinderen opgepakt, zo stelt Amnesty. Volgens de organisatie zijn er nog tenminste 198 kinderen die op dit moment te maken hebben met oneerlijke detentie, gefabriceerde criminele aanklachten of ernstige mentale en fysieke gevolgen na mishandeling door de autoriteiten. Amnesty heeft het rapport opgesteld en eist natuurlijk aandacht voor deze situatie. Dan gaan we nog naar Colombia, want daar is een flatgebouw ingestort. En daarbij zijn tenminste 1 dode gevallen en 4 kinderen zijn uiteindelijk gered na de instorting van het gebouw. Er is een vrouw omgekomen en het gebeurde allemaal in een woongebouw in Barranquilla, de grote mooie stad aan de Caribische kust. Honden van het Nationale Leger hebben het levenloze lichaam van een 63-jarige vrouw gelokaliseerd op wie de zoek- en reddingsoperatie was gericht. Zo verklaarde de persdienst van de strijdkrachten. Zoals gezegd werden 4 kinderen uit het puin gered. Dat gebeurde door omwonenden, dus nog voordat de reddingsploegen er waren. En de autoriteiten hebben nog niet bekendgemaakt wat de oorzaak van de instorting was. Maar lokale media wisten te melden dat er al sinds 2010 een waarschuwing was afgegeven vanwege instortingsgevaar door aardverschuiving in het gebied. En dat is natuurlijk al 14 jaar. Jammer, treurig en sterkte voor de familie. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van
Extra Journaal. We zijn er binnenkort weer en ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.